De Haagse derby tussen Kwik en HBS. Twee ploegen die er in de derde divisie op zondag niet al te florissant voor staan. Maar dat telt nu even niet. Nu is het de buurruzie die beslecht moet worden. Een ontmoeting die vorig seizoen na 14 jaar in ere werd hersteld. Met de promotie van Kwik naar de derde divisie. En die gelijk in dat eerste seizoen twee keer werd gewonnen door de Haantjes. Voor de 64ste keer wordt in competitieverband de kraker tussen HBS en Kwik afgewerkt. In omgekeerde volgorde deze keer. HBS won 27 keer, Kwik 20 maal en 16 keer werd het gelijk. Waar HBS dus moeite heeft met doelpunten maken, heeft Kwik alle mogelijke moeite met treffers te voorkomen. De meest incasserende ploeg. En hier gaat Kwik met Boshoff. En die wordt van scoren afgehouden door Hasper. En dan gaat de bal over de toedoen van Chin Ashu. Maar dit is de grootste kans van dit duel tot nu toe. Hier Marcel Koning bezig aan zijn laatste seizoen bij HBS. Het is zijn derde jaar. En daarna vindt hij het mooi geweest. Berend Kaster gaat aanleggen met links. En overgekopt door Roberti. Hier had HBS dus voor het eerst echt een serieuze mogelijkheid om voor de eerste treffer van de avond te zorgen. Met Jim Roberti. Maar geloof maar dat beide fanschades heel, heel graag willen winnen. Van der Heijden legt terug op de Kruif. En die bal vliegt er net naast. Halverwege is het nog 0-0. Niet veel om over naar huis te schrijven. Behalve de sfeer, daar valt geen onvertogen woord over te zeggen. Er ligt de speler van Kwik geblesseerd. Maar de aanval van HBS gaat door met Schaken. Ampong is de man die stil ligt. Het schot komt daar en de redding van Puister. En die was nodig ook. Op de inzet van Tirre Tromp. En de aanhang van HBS gaat erbij staan en klappen. Tegen de boarding aan. Om aan te geven dat deze derby nu waarschijnlijk toch echt is losgebrand. Maar daarmee hoef je ook weer niet te zeggen dat Kwik tot heel grote kansen is gekomen. Eentje in totaal. HBS was in de eerste helft zelf ook nog een keer gevaarlijk. En dit is de goede actie, dit is de goal. En het is weer Mark Boshoff. De man die in maart al iedereen hier op Nieuw-Hanenburg in extase bracht met twee goals. En nu opent hij het bal in de Haagse derby. En wil je het weten ook. Kind van Duno. Een grote man geworden bij Kwik. En hij zorgt ervoor dat er blauwe slingers de lucht in gaan. Wit confetti. En veel belangrijker nog, dat de thuisploeg op een 1-0 voorsprong staat. Puister hard en hoog. Van der Heijden verlengt. Bouillon-Zan komt op snelheid. En daar komt ook Bouillon-Zan. Daar is Boshoff. Die krijgt een zetje. En hij wil voor de tweede keer vanavond de strafschop. En voor de tweede keer vanavond krijgt hij die niet. Na 20 minuten in de tweede helft. Weer even een opleving. Dat is vechtvoetbal op de rand van het 16 meter. Uithalen en binnen. Hij zit erin. Bouillon-Zan maakt er 2-0 van. Rashid Bouillon-Zan. Wekenlang aan de kant gezeten vanwege een schorsing. En hier haalt hij zijn gram. Iets meer dan een kwartier voor tijd. En HBS gaat gelijk daarop reageren met een wissel. Maar de vraag is, komt hij te laat? Een woedeuitbarsting van Koning langs de kant. Schaken.
Ja, tempo moet nog hoger bij HBS. Daar voor het doel die ballen brengen. Daar indrukken. Oh, Van den Berg. Daar had hij de aansluitingstreffer op zijn schoen. In het Haagse kwartiertje. Maar ja, dat kan natuurlijk twee kanten op gaan. Bouya Ouzan komt er niet aan. Hier is Mark Boshoff. De twee doelpuntenmakers in één adem genoemd. Die bal is niet over de achterlijn geweest. Dus dan heeft Boshoff toch daar nog voor gevaar gezorgd. Ampong komt nu tekort tegen Hakim Zadeh. Maar die komt niet ver. Schaken. Durft hij het aan? Een actie te tonen. Tegenover Longziemme. Schaken, Ruben Schaken met links. Moeilijk. Geen hens, wel hens. Nu intrappen en geen voorbal tegen de paal. Tjonge, jonge, jonge. Het zit HBS ook niet mee. Koning met de handen voor het gezicht. Hij weet het ook niet meer. We zitten halverwege de blessuretijd die 5 minuten zou moeten duren. Dan moet HBS nog 2 keer Vrouwen Fortuna zien te vinden. Buist zijn doel uit, hij tast mis. Leeg doel, Schaken moet inkoppen en er wordt gefloten. Dan moet hij in buitenspelpositie hebben gestaan, Ruben Schaken. Begrijpt het zelf niet helemaal. En dan gaat Kwik voor de 2e keer dit seizoen winnen. Voor de 2e keer wordt dan ook de 0 gehouden. Die andere overwinning was thuis tegen Hercules. Toen werd maar liefst met 4-0 gewonnen. Dacht heel Kwik dat het lek boven was. En nu, voor de 3e keer binnen 1 jaar, wint Kwik de Haagse derby. Voor de 2e keer op eigen veld. Nu door doelpunten van Mark Boshoff en Rashid Bouya Ouzan. Nieuw-Hanenburg stroomt vol. HBS druipt af. En dit feestje gaat hier nog tot in de late uurtjes worden gevierd.